En naarmate de wedstrijd vordert, zullen wij ook nog wel premies straks zien passeren. Voilà, we zijn weg voor de wedstrijd. We wensen jullie heel veel succes. Bonchance, goed luck in de stress. Hier is aan, 89. Voilà. Goed, 2 jaar geleden. Zijn er 2 ronden. Toen heb je de goal. Je staat er al 2 voor.
Aankoop 4. 2 ronden toelaten de koer. 1 dame alleen in de wedstrijd. Gaat hier een inbrugje te doen van vorig seizoen. Met de ongeveer laatste ronde. Het verschil is minimaal hoor. 15 seconden. Laatste ronde. Last lap to go. Derde toer. Aankoop 4. Laatste ronde dames. Derde toer. Voor het podium. Jullie erachter ook de mensen met de... Maar ze staat hier toch maar mooi. Haar ploeg zit in de ronde van Thüringen. Maar zij hoort ook bij Sengers Lady Cycling Team uit Herzele. Plaats 3 voor Sophie de Vest. Kom maar, William. Wat wagen door, jongen. In ieder geval zit de Nederlandse nationaliteit, ze woont in Aldenaarde, Kim de Maat. Is hier vandaag de Primus 3 mooie premies meegegraaid. Hier voor jullie Kelly Duits. Dit seizoen dus aan de winst in de eerste grote prijs. Nel de Grits, 9 maart in het centrum van Oostuinken. 3 Sophie de Vest, 2 Kim de Maat, 1 Kelly Duits. Ik denk dames dat de fotografen zo meteen gaan vragen. Ik heb dat voor vandaag toch weer mooi vooraan geplaatst. Ja, gelukkig wel. Fijne tijd. Moeilijke koers vandaag. Op zich wel lastig met de winnen, maar het is gewoon lekker dat het veel meer om hebt. Maar toch tevreden met die prachtige plaats. Op weg naar een overwinning is dit seizoen. Ik hoop het. Ik hoop het voor jou in ieder geval. Bedankt voor je aanwezigheid. Iedere keer dat ik een pitch met een premiesprint, mijn kettingen, mijn grote plateau, mijn pijlen, zo ging 50 euro, maar dat is voorbij. Maar je hebt er toch inderdaad hier eentje binnengrijpt, eentje van 25 en dan nog eentje van 10 euro. We gaan er straks inderdaad cashen, hè? Ja, maar dat is ook dankzij mijn teammaat. Ze hebben mij goed geholpen tijdens de wedstrijd. En dat is toch belangrijk dat je met hele ploeg samenwerkt. En zo zit je altijd het sterkste natuurlijk. Mag jou nog bijzondere opdrachten, bijzondere wedstrijden dit seizoen? Volgende week moet ik naar Italië voor een pistenmeeting. Zo'n selectiewedstrijd voor de wereldbeker van de winter. Dus dat zal voor deze winter en verder nog de lotto-cups. En dan ja, toe werken naar de winter, naar de pisten, naar de spelen natuurlijk. Is dit dan een mooie koers om mee te nemen tussendoor? Ja, het is een mooie training en ja, het is altijd leuk om hier in België een keer te koersen. Oké, in ieder geval hartelijk dank. Ik wens jou heel veel succes dit seizoen nog. Heeft het pijn gedaan vandaag? Want je vreest er een beetje voor. Ja, het was super in de benen, was niet super vandaag. Ik denk dat de valpartij van in Bretagne nog een beetje in de benen hing. Maar batterij raakt toch een beetje weg in de koers heb en nog een meer mooie resultaten gehaald. Dat zal dan zijn, moet je op het podium staan, dat is altijd mooi. Wacht jou nog na die ronde van Bretagne, of na de Tour de Bretagne, wacht het jou nog een paar speciale opdrachten? Volgende week heb ik twee koersen in mijn eigen streek, in Strijper en Bamberger. En dan zondag de Spartassen hier in Bochum. En dan hoop ik goed te zijn in de Pro België eind augustus. Dus dat is de belangrijkste opdracht. Voilà, dan hebben we nog een heel pakketje aan wedstrijden jou te verwachten. We kijken uit naar een zegen binnenkort opnieuw. Ja, ik hoop dat toch. We gaan er alles aan doen om een van de volgende koersen eindelijk eens op de hoogste plaats te zijn.